Goedendag, ik ben Erik Blok van Blok Reinigingstechniek uit Horen. Vandaag gaan we een demonstratie geven van onkruid verwijderen met het kokend heet water systeem. Je hebt vier systemen om onkruid te verwijderen. Het eerste systeem is borstelen. Het tweede systeem is met hete lucht en met gas. Het derde systeem is met chemicaliën of gif. Het grote nadeel daarvan is, als je zulke grote hoeveelheden gebied met gif ingespoten hebt en het gaat regenen, komt het gif uiteindelijk via de riolen, in de putten, in de sloten en uiteindelijk in ons drinkwatersysteem terecht. Dan hebben we het systeem kokend heet water, onkruid verwijderen. Het voordeel daarvan is, als het kokend heet water over het onkruid gaat, dan knapt in één keer het blad, het celstructuur van het blad. Het kokend water komt ook bij de wortels terecht, waardoor de wortels overbranden en dat plantje nooit meer op kan komen omdat het dood is. Dit systeem hoef je eigenlijk maar twee keer per jaar te herhalen om het gebied onkruid vrij te houden. Goed, dit was het. Dan gaan we nu een demonstratie geven. We gaan nu eerst het water voorverwarmen tot 98 graden. En als dat op de juiste temperatuur is, wat we ook gaan meten, dan gaan we beginnen. Wat er nu in principe gebeurt, is door het hete water explodeert het celstructuur van het onkruid. Je ziet ook gelijk dat het nog helemaal slap wordt. En door het water, door die kieren van die stenen, trekt ook het kokende water ook in de wortels nu. Dus die wortels die sterven nu ook af. En dit is al het resultaat na twee dagen.